Sehr viel Lust. Niet in deze eeuw, niet in de vorige eeuw, maar in de eeuw daarvoor, ja, in 1896, werd in Amsterdam iemand geboren die de senioren onder ons beslist nog kennen onder de naam Louis Noiret. En op zijn Amsterdamse gezegd Louis Noiret. Ik hou van Frans, dus ik probeer het even chique te doen. Hij was een echte liedjesschrijver van volksliedjes, maar hij was ook de man die het allereerste Jordaanfestival heeft georganiseerd. En over de Jordaan gesproken, het valt mij elke keer weer op dat er met echte Jordaanezen niet te spotten valt. Een tijdje geleden, namelijk op zaterdag, ik moest s'avonds nog met Klaas de Boer op, helemaal in het Sint-Truidenberg. Daar moesten we even een kikkie doen, zoals dat heet tegenwoordig. Ik sta dus middags bij de slager en het was erg druk. Iedereen staat gewoon gezellig te keuvelen met elkaar. Dus ik denk, nou, ze hebben het niet in de gaten als ik gewoon eventjes voor u drink. Dus toen de slager zegt, wie is er aan de beurt, stap ik naar voren en ik zeg, ja, een ontrookt vlees en vijf speklappen alstublieft. Word ik bij mijn schouder gepakt, zegt de dame tegen me, zeg, denk je dat ik hier op de bus sta te wachten of zo? Dat is de Jordaan. En die dame was niemand minder dan onze eigen Jopie. Geen gelukkig vergeven, joh. Want dat kunnen Jordanezen ook, die hebben niks anders voor kunnen. Dus als u Jopie ergens in de winkel ziet, niet voor kraken. Jopie gaat de volgende solo zingen, een lied is van Louis Noiret. En dat heet Kleine Jordanees. Kom overal onder en op, altijd zijn broeken met scheuren, zijn mondjes steeds onder de droom. Toch was het een schat van een jongen, en ging vader op hem te keer. Nam moeder hem gauw in de armen, en fluistert aan innig en dier.